hier. Robinho vrij voor de keeper. En het is een goal. Dwars door het midden. En João. Oh, het kraakt. Allemaal even dankjewel zeggen tegen Maarten Stekelenburg. Zoeiers heeft het mis, hij zit erin. Kuit bij de eerste paal. Ja! Hij zit er! Met het hoofdsnijder. Vol met de noppen. Er staat maar één straf op. Nederland verslaat voor de tweede keer op de eindronde van een wereldkampioenschap Brazilië.